Een hele goede morgen en leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe dagvlog. Het is vandaag dinsdag 16 augustus. Ik heb gisteren een festival gehad in Leeuwarden. Lijp. Super leuk, als soort van student geweest. Niet dat ik student ben, maar het was echt zo leuk. En ik wilde met de laatste trein met mijn nichtje eens. En dan gingen we nog uit. Mijn neefje was ook mee. En ja, echt kut. Want ik had echt veel gedronken en ik ben zo misselijk. Gisteravond ook alles draaien. Ik kan het gewoon niet meer goed aan, want ik doe het niet meer heel vaak. Nou, ik heb vandaag een lekker chill setje aan van de webshop, onze Jamie set. Er komt ook een nieuwe kleur aan, maar ik had vandaag op de planning om nieuwe items te shooten. Nou ja, raad al, het gaat het niet worden. Morgen wordt het minder mooi weer, wordt het wat kouder, dus ga ik lekker morgen doen. Ik moet het ook echt doen. En dan probeer ik vanavond alvast de items die ik wel heb alvast een beetje online te zetten. Of in ieder geval vast in te plannen, zodat ik morgen iets minder hoef te doen. Ik ga eventjes vlog editen, ik wil eventjes twee vlogs editen. Dan ben ik naar kantoor toeren doen, inpakken. En dan ga ik vanavond een danslesje volgen bij Alicia. Alicia is vriendin van mij. Alicia helpt me ook heel vaak met mijn werk. En zij is ook dansjuf bij Dance Company 08. En vanavond geeft ze dus dansles. Dus vaker. En ik had haar altijd al beloofd om een keertje mee te doen. En vorige week was ik het helemaal vergeten. Dus dit keer heb ik het er zo van beloofd. Dus ik hoop dat ik het aankom. Ik ben er niet helemaal bij vandaag, maar... Het lijkt me sowieso heel erg leuk. Ik heb echt heel lang gedanst bij Dance Company 08. Dus ja, dat mis je dan ook alweer. En helemaal leuk dat Alicia een dansje geeft. Omdat het ook een vriendje van mij is natuurlijk. Nou. Ik ga wat eten. Hopelijk knap ik dan ook weer op. Ik heb een hele leuke outfit aan. Van My Jewelry. Op de hokjes van Levi. En ik heb dit giletje van My Jewelry en dit shirtje. En de kuiperboots van de webshop. En we gaan even snel een foto maken voor de samenwerking met Jewelry. Volgens mij, de muur bij de kerk is best wel mooi, dus daar gaan we even snel heen. Maar het is best wel warm. Let's go. Het is vooral benauwd, hè? Ja. Naar gewoon. Gewoon plak weer. Zweet. Ja, same. Toen heb ik niks op gedaan. Er is een deurtje gevonden, vlak bij huis. Daar heb ik even een foto gemaakt. Mijn moeder moet even een nagelafspraak maken. Maar het is druk. Helaas. I'm at the office. Wat? I'm at the office. Yeah. Ik heb dit lekkere pakje aangetrokken. Er is een doos binnengekomen, een nieuwe item. En hier nog een doos met verzendzakken en dingetjes. Ik heb retourenverwerken. Ondertussen hebben we Love Island kijken, denk ik. Dat is vet chill. Tijdens retourenverwerken. Om Love Island te kijken. Let's go. Hey. Een stukje van Melania vlog. Ik weet niet of ze vandaag vlogt. Ik denk het wel. Maar ik ga haar eventjes verrassen op haar kantoor vandaag. Ik sta nu ervoor bij het WTC. En ik heb een cadeautje voor haar. Dat heb ik hierin zitten. Ik heb vorige week een armbandje besteld. En ook van Melanie. En dat is namelijk deze. Ik heb hem nu zelf ook om. Dat is deze met dat groene. En ik vond het gewoon echt een Melanie armbandje. Dus ik heb hem twee keer gekocht. En ik ga nu deze, zonder dat ze het weet... Maar haar op kantoor brengen. Dus we gaan even haar reacties zien. En dan kan ze dit ook toevoegen aan haar vlog. Dit. Als ze dat leuk vindt natuurlijk. Dus we gaan eens even brengen. Huh? Ik zag je al staan. Echt? Hoi. Geef op je. Ik kan weer nog wat geven. Een cadeautje voor jou. Wat dan? Gewoon. Huh? Hoezo? Vond ik het leuk, omdat ik jou leuk vind. Ik vind jou ook leuk. Oh, wat leuk. Van Nature. Waarom? Gewoon, ik zag hem. Ik heb hem zelf ook, kijk. Wat lief, wat mooi. Ja, die kan ook echt bij jou passen. Ja, En wat jij laatst ook zei, dat vind je leuke, unieke sieraden. Ja, gewoon niet gekke. En ik zag gewoon, ik moest gewoon jou denken. Ik denk, die moet ik ook voor jou kopen. En ik film weer voor je vlog. Ik weet niet of je vlogt. Nou, nu moet ik wel. Dank je. Alsjeblieft, schat. Zomaar ook. Hoe laat is het? Weet je waar we het werk? Ja. Chill. Oh, het was al dicht de deur. Kut. Ik denk... Deur dicht? Deur. Beneden. Ik kwam niet eens binnen. Hoe heb je dat gedaan? Ik heb vet vaak op die bel gedrukt. En opeens kwam er een man van een ander kantoor. Die liep me naar achter binnen. En die deed gewoon open dan? Wat zei je? Die deed jou achter binnen. Ja. Die zei omlopen. Oh... Oh, vet lief. Vind je mooi? Ja, ik vind het heel mooi. Ook met groen, dat is echt wel lief. Zo lief, wil je helpen met omdoen? Ja. Zo heet, meisje.
Oké, dat was echt het randomste ooit. Toen ik kwam opeens op mijn kantoor en ik kwam mijn armbandje brengen. Nou, dat is echt, echt lief. Ik word echt nooit verrast of zo. Zo denk ik, zulke dingen. Ik vind het echt helemaal geweldig. Ik was een beetje shocked. Wie is dat? En dit is het armbandje die ze hebben gegeven. Vet leuk. Ik zit mezelf ook echt een vriendschap armbandje. Het bandje van lijn moet even af. Heel mooi. Groen is mijn lievelingskleur. Het komt er heel mooi uit. Oh, het is hier zo warm. Ik kan net ook al een kantoor zijn. Wat is het hier warm? Het is echt niet normaal hier. Wat zijn ze allemaal ingepakt? Ik ga even één doosje openmaken. De nieuwe items. En dan ga ik daarna lekker naar de McDonald's, denk ik. Want geen zin om te koken. Zo erg. Maar ik heb het gewoon heel druk deze week. Dus mag vooruit. Echt slecht. Maar ja, maar niet uit. Ik ben thuis. Laat ik even zien wat ik allemaal lekker heb gehaald. Ik heb chicken tenders. Ik heb een grote friet. Ik heb echt veel te veel, maar ik heb zo'n honger na het werk altijd. Sausjes. De chili dip. En de frietsaus, you know. En de Big Mac. Dus ik heb een Big Mac menu. En nog wat chicken tenders. Nog losse frietjes. Love it. En ik ook, ja. Lekker smullen. Het is alweer avond. Ik heb lekker mijn McDonald's gechopt. Ik heb even Love Island gekeken. Ik ben echt een beetje verslaafd vandaag. Ik heb gewoon niet gedanst. Het spijt me, Alicia. Ik had echt omhoog, maar ik had gewoon echt geen zin. Dus ik ben even bezig met nieuwe items van mij aan het zetten. Ondertussen is het 20:15. Ik heb 8:30 afspraak bij de zonnebank. Zondag ga ik lekker op vakantie. Dus ik denk nog een beetje de laatste zonnestraaltjes. Nou ja, nog een klein beetje voorbruinen voor Rodos. Ik heb hetzelfde setje aan als de hele dag. Nu overheen eventjes Sofie het leven gedaan. Mijn All-Stars. Ja, ik heb een tasje mee, denk ik. Ik heb alleen even mijn pasjes. Mijn rijbewijs. Dan nee. I'm ready to come. En mijn zonnebank spul. Met zo'n bronzer. Ik weet niet of het echt officieel voor de zonnebank is. Maar ik gebruik voor de zonnebank. En ik vind hem echt tof voor de zonnebank. Deze fles van Australian Gold. Als ik mijn zonnebank ben vergeten, gebruik ik deze ook in de zon. Het is wel zonder factor, maar je wordt wel snel op ruim. Nou, ik heb wel zin in zonnebank, ook als het al tering heet. Zijn we. Ga ik zonnen. Dus schermpjes op. En gaan. Nou, weer klaar. Dat is mijn ding. Ja, helemaal verbrand. Ik had het spul op mijn gezicht ook een beetje gedaan. Officieel niet de bedoeling natuurlijk. En oh, het is warm, niet normaal. Even afkoelen. Maar ik rij weer lekker naar huis. Mijn lieve tankie is weer leeg. Oh, hier is het lekker goedkoop. Zoals je kan zien, het is hier maar 1,97. Nou, daar doen we het voor. En de tank is weer helemaal vol. Op naar huis. Ik doe eventjes de vlog van morgen hierbij in. Want ik heb er veel te weinig gefilmd. Het is zo warm, jongens. Niet normaal. Oh, mijn iPad heel erg. Ik ga lekker in bed editen. Mijn vlog editen. Deze met nieuwe items online zetten. En dan zie ik jullie morgen weer. Lekker slapen. Een hele goede morgen. Leuk dat jullie kijken naar dag 2 van deze vlog. Want laatst het filmen gewoon wat minder. Maar nu ik het gewoon in 2 delen doen in 1 vlog. Vandaag is het dus woensdag. En het regent echt zo kut. Kijk. Het regent. Vreselijk. Dus ik vind het echt hard regen vreselijk. Maar ik vind het zo lekker dat het afkoelt. Ik heb het zo benauwd de laatste dagen. Dat is niet normaal. Natuurlijk, we moeten blij zijn met het weer wat Nederland ons heeft gegund. Maar ik vind het niet erg dat mijn kamer even kan afkoelen met de regen. Maar je kan niet echt doorheen lopen van de regen. Maar ik ga even wat eten en dan ga ik naar kantoor ga ik inpakken. En dan ga ik vanmiddag foto's maken met Luna. Dus let's go. Ik ga dus aankomen zondag op vakantie. Met Ramon en Rodos. En voor die tijd heb ik nog wat dingen besteld. Waarvan het allemaal spannend is dat het binnenkomt. Ik had dus sneakers besteld van Adidas. Binnen 1 tot 3 werkdagen geleverd. Ik had ze zondag besteld. Dus we zouden ze er vandaag uiterlijk zijn. Of vrijdag uiterlijk bedoel ik. Dus ik kreeg opeens een mail dat het volgende week maandag op al pas is. Dus 1 dag nadat we vakantie gaan. Maar nu kreeg ik net een DHL melding. Of ik weet niet eens goed welke postding. Dat die dus vanmiddag komt. Dus dat zou echt super fijn zijn. Daarnaast heb ik ook nog wat besteld bij Shein. Die moet echt komen. Want daar heb ik echt hele mooie jurkjes besteld. We hebben geen brood meer. Shit. Bonnetje. Die moet echt binnenkomen. Want daar heb ik echt allemaal hele mooie jurkjes besteld. En
Ik heb zeg maar mijn bestelling bij Solitarius niet geplaatst. Omdat ik mijn Shein al van in Rekkers heb gehaald. Dus dat heb ik wel spijt dat ik bij de Solitarius niet meer besteld. Dat is niet op tijd. Want dat is wel echt stom zijn. Ik ben heel veel bolletjes. Doe dat maar. Maar ja, het staat dat het toch wel levert zou moeten zijn. Tussen 12 en 14 augustus. Dat is een geschatte levertijd. Als ik de tracking invul bij DL, is het pakketje ineens ontvangen. Dus ik vrees het ergste. Ik hoop gewoon echt dat het morgen binnen is. Vrijdag mag ook, maar ik wil vrijdag een beetje op tijd naar Ramon. Want Ramon is zaterdagjarig en hij viert dus vrijdagavond zijn feestje. Of gewoon een klein feestje. Maar ik wil er wel gewoon 6 uur 's middags al zijn. Ja. Dus dat betekent dat ik echt vroeg weg moet. Want met spits ben je niet rijden. Dus dan moet je eigenlijk voor 4 uur daar zijn. Dan moet je 1 uur weg. Ja, dat is veel te vroeg. Dus het is echt allemaal even aanzien deze week. Ik kan mijn pakketje allemaal thuis komen. Want ik wil eigenlijk overal een video maken van mijn Shein haul. En ook nog een aparte video dat ik mijn koffer in ga pakken. Ja, lastig allemaal. Ik heb in ieder geval nu ons Moray setje aan. Is uitverkocht. Ik kan er op dit moment ook even niet aankomen. Af en toe komt er een retourtje of zo, dan vul ik hem aan. Dus je kan onder het item kan je even aangeven dat je wilt. En dan een mail achterlaten. En als hij er dan weer is, dan krijg je een mailtje. Lekker kaas op brood. De enige kaas op mijn brood die ik lust is van de Aldi. Dat weet. Heel veel van mijn vrienden weten dat. Het is de enige kaas die ik lust. Maar ik probeer hem eens. Rommel vindt hem ook echt super lekker. Maar oh, wat over. Oh ja, je kan je mail achterlaten voor het Moray setje. En het kan zijn dat er binnenkort wel gewoon weer veel laat is. Maar ja, op dit moment kan ik ze gewoon er niet bij bestellen. Dus af en toe heb ik gewoon weer 2 of zo en dan kun je ze bestellen. En ja, dan hoop ik zo snel mogelijk weer op voorraad. Ik moet vanmiddag echt veel items shooten. Ik denk echt zo'n 15 stuks. Heel eerlijk, ik heb er geen zin in. We gaan dus een kerk shooten. En het is zo donker buiten dat ik bang ben dat daar niet genoeg licht binnenkomt. En het is wel 1,5 uur rijden. Ik heb gewoon geen zin in om 15 keer om te kleden. Maar ja, het hoort erbij. Het is part of the job. Ik ga gewoon beginnen met echt items die ik zo snel mogelijk online wil. Stel dat ik daarna echt gewoon niet meer lukt, dan kan ik het morgen op mijn werk, kan ik morgen op kantoor nog doen. Anders altijd nog na de vakantie. Als maar gewoon die jurkjes, zijn een paar van die zijn jurkjes die moeten gewoon. Want die wil ik sowieso mee op vakantie. Kan ik die dame ook promoten. Nee, ik ga lekker mijn broodje kaas eten. Helemaal zin in. Ik ben op kantoor. En dit is wat er allemaal geshoot moet worden. Deze items die hier liggen. We hebben een heel leuk nieuw gilet binnengekregen gisteren. Een hele leuke playshoot met zo'n one shoulder. Ik dacht hoe leuk om die one shoulder met die gilet te dragen. Ik ga het even over elkaar heen doen, dan kunnen we het beter zien. En dat is dus zo. We moeten het straks even beter zien. Maar het licht is zo donker buiten. Ik hoop echt dat waar ik ga shooten dat het daar beter is. Anders heeft het gewoon echt geen zin om te doen. Maar ja, zo. Ik ben nog zo blij met mijn labelprinter ook. Als hij het gaat doen. Ik ben benieuwd. Yay! Mijn kaars is gewoon helemaal gesmolten door de zon. Het zit natuurlijk voor de ramen, maar kijk. Oh, het is zo zielig. Moppie. Oh, kapot schattig. En niet gezellig met Luna. Hey. Wij gaan lekker shooten in de kerk. In Boswart. En het is altijd de vraag of de kerk open is. We zijn net langs gereden, maar hij is open. Geen parkeerplek, maar we hebben hier wat verderop hebben een plekje kunnen bemachtigen. We hopen dat er niet mensen staan. Ja, echt hè? Nou, hier zeg maar wel, het is zeg maar zo'n kerk om echt te bekijken. Dus het zat best wel druk met wat oudere mensen. En het is gewoon een beetje awkward om het om te kleden, want ik moet gewoon 15 keer omkleden. ook met plak bij haar struggelen en zo. Even kijken hoor. Ik weet dan niet of dat ook voor dit geldt. Ik heb het gevoel van niet, maar... Nee, ik denk het niet. Nee toch? Nee. Ik trof hem. Oh, mag je hier wel staan? Houd de steeg vrij. Oh, maar jij zit niet voor je steeg. Nee. Hij wel. Ja. Oké, we gaan zelfs weer doen.
Ik heb nu, nou, we zijn in het ding, er is iemand lawaai aan het maken. Maar ik heb dit Jamie setje aan van de webshop. Deze kleur, jongen, it's heaven. Geweldig. Oké, next outfit. Oh, dat moet je even uithalen. Nee. Ik heb nu dit leuke pakje aan en een heel leuk nieuw topje. Perfect ook voor Rodelstak. Wel met lange mouwtjes. Helemaal leuk. En deze. Oh. Nee, lijkt zo, hè? Ja. Jongens, het is zo benauwd. Ik dacht echt, vandaag is het lekker afgekoeld. Maar nee, het is hier echt nog zo benauwd. Ik denk dat de kerk ook nog even moet afkoelen. Of zo. Het is de hele dag zo warm geweest. Met die ramen en zo. Ik denk dat het echt nog even moet afkoelen. We moeten nog een paar items. Nog iets van 11. Het gaat wel goed. We gaan echt snel. Let's go. Jongens, hoe leuk is deze pleasure? Helemaal verliefd. Ja, dit vind ik echt zo leuk. Ik ook. Lekker licht met die boots en zo. Ja, echt top. Deze is ook zo leuk, jongens. Niet normaal. Die heb ik ook nog allemaal andere kleuren. Ik denk dat dat gewoon het laatste is dat ik ga shooten. Ik heb dan ook nog drie kleuren satijnen blouses. Maar dat is ook wel leuk voor de herfstcollectie. Dit is ook wel een beetje herfstig hoor, wat lange mouwen dingetjes. Maar omdat het gewoon zo warm is, ik denk dat ik die lekker opschuif tot na Rodels. Ja. Tenzij ik morgen op kantoor ben, ik heb helemaal zin om te shooten in de spiegel. Wie weet. Wonderen zijn de wereld nog niet uit, maar op dit moment denk ik nee. Zo heet boe. We zijn klaar! En we hadden zin in wat lekkers. En gewoon even wat te drinken. Ze wilden dat bij ons even lekker opeten, opdrinken. Maar het begint een beetje weer te regenen, helaas. Ja. Maar wat hebben we voor lekkers? Echt iets waar je niet... Ja, ik weet, ik doe het nooit meer echt. Die chips en zo halen eigenlijk. 10 minuten. Vooral dat snacken. Is het al verder van een warm ja, hè? Maar ik had snack ook in de leeuw, kijk. Kijk, we hebben chips. Ik heb soep in de auto. En ik heb ook nog voor thuis chips, nachos met kaassaus. Doen ze dat echt heel lekker ja, was hier? Ja, vind ik wel saai, die kaassaus. Moet je het in de erfgeving, in de nou, dat denk ik niet, maar gewoon zo. Misschien heel eventjes. Alleen Luna zegt de McDonald's hier weer heel dichtbij is. Dus ik heb gisteren ook McDonald's gehad. Kijk, dan ga je zo, dan ga je gewoon zo, snap je? Alsof je nou zo gaat. Oh, het dichterbij huis misschien wel. Ja, weet ik niet, even ver denk ik. Oké, okay. Hoe lang is het van Sneek naar mijn huis? Niet zo heel lang, hè? Dat was 20 minuten. Ja, dat klopt. Zullen we dan ook nog? Hoe laat is het dan? Wat? Hoe laat het is? Hoe laat is het? 3:15. Oh ja, kan wel. Kan wel even. Top. Gisteren ook. En dat is in dezelfde vlog. Maar je hoeft niet te weten, dan ook gewoon een klein snackje mee. Is het dezelfde vlog? Misschien heb je hem weer nog? Ja, dat is dezelfde vlog. Laat ik mijn blikje drinken, denk ik. Dit. Ja, tot daar. Ja, want ik denk dat ik daar dan een happy meal neem met Fristie. Kan dat niet. Zoiets? Ja, dan doe ik even zo. Oké. Wat slecht, maar hebben we wel verdiend. Want we hebben hard gewerkt. Moet ik niet vergeten al die foto's te erdroppen. Mijn mobiel hield er opeens mee op. Ja. Dus alle foto's waren opeens een beetje half verwijderd. Dan zijn we al, ja, alles gaan doen op haar telefoon. Maar dan moeten we dat thuis nog eventjes fixen. Het is warm. Ik ben best wel bruin. Ja. Ik denk het lange broeken weer, maar het is helemaal geen lange broeken weer. Nee, het is echt zo benauwd. En die kerk ook niet normaal. Want het is zeg maar zo'n open plafond met ramen. Dat zijn alle foto's van vandaag. Allemaal Melly. Dat is Lani. Ja, echt leuk. Je ziet per kleur ook wat het een ander item is. Nou, helemaal zin in. Wij gaan richting de McDonald's in Snits. Snakeweek. Is je nog bezig? Helaas niet, hè? Ik heb het volgend denk voor 63 euro. Nou, perfect. Nee, echt niet. Ik ben ja, echt, hè? Nou, dat is echt meer dan 70 euro. Elke week is het nog. Ja. Oh, ik heb deze. Deze, hè? Ja, sorry. Ik ben bezig met mezelf. Like always. Melanie aan het sturen. En dat zit ik nooit. Ik krijg nooit. Dus laat ik echt even horen. Nee, jij bent vlag aan het hier, waar ik nu zit. Ja. Waar de mond in je auto. Nee, ik bedoel sarcastisch, dat ik nooit rijd. Oh nee. Ik word verslaafd. Het is vet donker, dat lijkt wel avond. Ja, dat dacht ik dus met shooten. Ja, nu ook. Ik wil veel mee te doen, maar in mijn huis is het echt donker hoor, voor je goed vindt. Ja, dat denk ik ook. Ah, boeien. Dan wordt het zo pixelig. Wordt het zo pixelig. Ja, ik heb net wel een pakketje binnengekregen van Vint, jongens. Die gaan we straks even openmaken. Oh, leuk. Ik heb iets besteld. Ja. Leuk. Een jurkje van over. Heel leuk. Nou, reizen. Oké, okay, Luna, don't tell my mom. Oh, hier, je hebt nog mijn vriend. Nee hoor, dat is niet van mij. Echt erg, echt erg. Heb je al een frietsaus of wat is bij jou? Ik heb wel een friet. Ik heb nog geen frietsaus, maar ik moet toch wel een. Dat snap ik. Je hebt van één, hè? Ja. Luna heeft kaasnacks.
Oh, die ga je zo even proeven hoor. Ja, op de vlog. Ja. Oh, mijn dashboard is plak. Klopt, ik ben jou niet. Glijdt alles aan. Ja, stom hè? Hater. Ik denk dat je beter een WeTransfer ding kan maken. Ja, heb je ze nu binnen of niet? Die laden heel lang. Ik ga zo'n ding aanmaken, ja, thuis. Oh, ik heb jou een rietje. Ik weet niet of die wil. Of er is die. Nee, niet. Oh ja. Niet te vergeten, ik heb ook Fristie. Oh, ik ben aan het filmen. Ja, wat ik wel verwacht is de kaasnacks. Oh, je wist, oh ja. Kijk. Oh, kijk hoe dik ze zijn. Ja. Vol kaas. Oh nee, die niet. Wacht. Hou je het over van kaas, ja hè? Ja. Dat was gesmolten is. Oké. Okay. Ben benieuwd. Klinkt echt obsessed gewoon. Ben ik ook. Ik ook, met McDonald's. Kijk, pak maar één. Kijk. Je zit mooi verstopt achter het stuur. Echt hè? Als ik niks vind, moet je het ook zeggen. Ja. Leuk. Mag ik hem opeten? Tuurlijk. Als je hem lekker vindt. Jawel. Dat is zonde. Jawel. Lekker hè? Maar ik heb ook honger. Ja. Maar... Lekker krokant ook. Mm. Ja, ik zou ze wel nog een keer bestellen. Ja, ja. Ik vind het ook niet heel, heel duur. Nee. Krijg je die chicken tenders? Mm. Ja, dat betaal je voor twee... Wat was het? Ik denk als Ramon het hoort dat hij er niet van ook een ticket heb gegeten. Nee? Hoe erg heet ik er altijd aan kaas of zo? Ja. Nou. Mm. We gaan in ieder geval heel erg lekker genieten. Weer thuis. Volgens mij zijn de foto's leuk geworden. Ik weet niet zeker, want ik heb dus die foto's niet. Want die heeft Luna op haar telefoon. Die moet ze nog even transferen. Want erg update het weer eens niet. Ik weet niet wat er aan de hand is. We hadden dus ook al een paar foto's gemaakt. Die daar gewoon opeens verwijderd van mijn telefoon. Of het is tijd voor een nieuwe telefoon. Of meer opslag. Maar ik heb echt veel opslag. Ik betaal 10 euro per maand aan extra iCloud opslag. Ik snap er niks van. Maar ik heb een pakketje binnen van Vinted. Het is inderdaad een jurkje van het merk Lofies. En ik heb het ook echt in een Lofies zak ontvangen. Echt super leuk. Dus ik ben benieuwd. Mega leuk jurkje. En van het jurkje heb ik ook al een shirtje en een playshoe. Dit is het jurkje. Heel leuk. Met stipjes. De playshoe heb ik al een keer verkocht. Volgens mij is het echt geen stretch in volgens mij. Ik vind het wel echt spannend hoor dit. Maar... lief meisje. Ik ga hem gewoon eens aandoen. Ik ben benieuwd of het past, jongen. Let's go. En anders, ik ga straks Vinted items verkopen. Hier. Dan kan ik gelijk weer verkoop zetten. Let's go. Moment of the truth. Gaat dit lukken? Misschien zonder BH. Moment. Poging 2. Helemaal leuk. Kijk nou. Hij is leuk toch? Of niet? Van Vinted. Ik heb een maat M. Lofies valt gewoon wat kleiner. Dus ja. Hou hè. Hij is echt leuk. Ik heb hem voor 20 euro volgens mij kunnen overnemen van er. Ja. Leuk voor Rodos ook denk ik. Heel blij. Ik ga items shooten voor Vinted. Let's go. Ik heb nog een tas liggen hoor, maar ik heb gewoon even lekker één tas gedaan, omdat die maar lekker online staan. Iets van 13 nieuwe items. Mijn Vinted is Melanie Sinsga aan elkaar. Dus veel shopplezier. Dit heb ik allemaal online gezet. Nou, ik lig heerlijk in mijn bed. Ik heb lekker even wat Vinted geshoot. Ik ga nu even de items die ik vandaag heb geshoot een beetje proberen online te zetten. Zodat het zo snel mogelijk allemaal erop staat. Ik ga hier maar denk ik een vlog afsluiten. Ik hoop dat je het leuk vond. Ik hoop dat je het ook niet erg vond. Dat ik een keertje weer twee vlogs
twee dagen in één vlog deed. Maar dat is gewoon puur omdat ik het anders gewoon niet red op één dag om het vol te krijgen. Maar er komen binnenkort weer hele leuke dagen aan. Dus dan gaat het weer veel beter. Ik ga binnenkort op vakantie. Ik heb gewoon even een hele drukke week. Dat ik niet heel veel film. Maar ik doe mijn best. Het komt snel weer goed. Ik vind de laatste tijd hard te branden op mij. Want het is warm. Ik heb mijn kamer even opgeruimd een beetje weer. Dus dat is al een heel erg fijn gevoel om dan naar bed te gaan. Ik ga even lekker bezig. Ik hoop dat jullie de vlog leuk vonden. Vonden jullie het leuk? Doe dan een duimpje omhoog. En dan hoop ik dat ik jullie morgen weer zie bij de volgende dagvlog. Lekker slapen.